Kan die makkelijk muziek. Kan die makkelijk muziek. Maar ze kan... Zij zal roestig gespoeg. Maar vandaag en hij komt met een ware eister. Peisens, als hij enigste ding wat mijn beest gaat openen en die kijkt zijn buiten. Die feit dat ik vlammen breng net zo Satan. Maar ik leerling meisjes maar zoals een vastgeskeerde feiten. Hij zei... Van die struggle zit, kan ze mij niks vertellen. Ik en hij, ons banglo was zo oud en skief, ons het amper nooit geslapen in die winterkost. Ons was bang, het gaat samen met ons wegwaaien. Loodzetting het nog iets bestaan niet, en ons kraag was per me af. En hij was zei hij, like ochtends kost op je 4, smiddags kost op je 4, weer niet aan kost op je 4. Ons neighbors het zeker het ons rijk van, hoe de fuck brei rotas la alweer. Like picture dit, mijn focus is zo diep, dat ze bij niet van mij kan getuigen of kan zoomen. Na die opname, als ik klaar geschiet aan jou, zal zij niet kan movie. Get it? Picture, camera, focus, movie, pak, je in die voet. Net om je enkel te zoeken, papa, 2 in de knieën, net om je stadiger te lopen, papa, 3 in die macht, net om je op de voet. Laatstens die ons groot gaten en zijn kop zoals lijkt iets wat voor de eerste keer ook op je broek.